ben net zo goed Fries pruttelje. Ik kijk net. Maar het is hier wel hartstikke leuk. En nou onze logo zoveel. Wacht even. We roepen. Nee, heerlijk leven. SHB Bouwbedrijven. You rock, waar zit die camera? Nou, dat waren Miss Friesland. Het was heel gezellig. Halve minuut gaan we niet meer redden, dus later! Geniet, maar drink met mate. Jouw kinderen verzekeren je. Ja, je kan ook eens rekenen. Je kinderen eens rekenen. Ja. Ja. 2. Ja. Jo, kinderen eens rekenen. Oh, Ochen! Veel is te lezen van mij, dat had je wat leert. Je hebt wel een mooi idee. Ja.